Ja, dank u wel, voorzitter. De heer Veenstra had op een deel al verteld van mijn bijdrage, maar ik zoom nog een beetje verder in op het traject zelf. Maar allereerst, elk raadsvoorstel waar we voorstemmen maken bij een besluit is wichtig. Ze beschreven mij als doel om zaken in onze gemeente beter te maken, mooier te maken en processen efficiënter en gaan ze maar verder. Toch menen wij dat dit raadsvoorstel die hier voor u leidt een bijzondere categorie is in positieve zin. En ik wil graag vertellen waarom. Als je het verhaal van ons landschap van Grutpad van Noord-Friesland vertellen willen, dan begin je bij de rivier de Peezes. Een paar duizend jaar geleden wie de waardje leeg en alles van farm als nou en de aanwezigers van meest dwanen litten in een uitstrekt kwelderlandschap. Maar bij de Peezes ontstond het leven van de eerste beschaving van onze gemeente. De eerste terbewoners kwamen als pioniers en broekten de opslipte kwelderwallen van de oevers van de Peezes en andere riviertjes om haar terpen op en aan te bouwen. De vruchtbare zeeklei joeg de kansen om in het landschap agrarisch-economisch te exploiteren. In de middeleeuwen broekte het Kloosterkleerkamp bij Rinsemegeest de wettergang van de Peezes, door het nog bij Wierum en een zeeverbinding weer, om met haar eigen boten naar Hamburg en Bremen te varen om daar te handelen. En ze kwam de handelkunde en kennis van het eerste zeegebied weer in onze gemeente terug. Ook in de tijd daarna bleven de Peezes en haar vertakkingen de opveerten van belang als wichtige logistieke infrastructuur en droeg ze bij om periodes van florerende landbouw in onze gemeente. Gaande wij de 20e eeuw en met name in de modernisatie van de landbouwverlense habitschutting. En juist de is het op plakken het dicht groeit en hebben mensen die erom wenen er meer last van dan plezier. Doordat het op plakken een dicht groeide stjonksleed worden is. Er zijn verschillende pogingen dienen om het onder de aandacht te brengen. Gemeentebelangen had er in het verleden vragen hoe stelt als ik het goed ga. En zei ik de RNP, maar tot actie komen wie dreig. En dat had dus fractie doe ik besluiten dienen om tot de aanname mooi uiteindelijk sluisk en opveerten te komen. En dit was breed stiepen door de rest van de riet. Tot zover de skiertnis. Want nu is het 16 januari 2024 en leidt de uitwerking van deze motie voor u om uw oeroude landschapselementen en het Rijksmonument, het Noorderverlaat, weer op te knappen en broekbaar te maken. Terug voor dit raadsvoorstel te stemmen, zetten wij dit pad van ons landschap weer in haar kracht. Zij het toch economisch, via kansen op het van toerisme, als ik mogelijkheden creëren voor koppelkansen. Voor wetteropslag zoals neemt is, natuurvriendelijke oevers en braaksmabermen bij wel eens voorbij kwam. En die natuurobjecten, dat is een hot item, dat blijkt wel uit het ijzer per dagen in rondom en diek. Maar laten wij net vergeten het vertier van onze eigen bewoners. En laten we net vergeten dat dit een plan is wat aandroegen is door de mensschap. En dat het economisch aanslag door blikken. In het rapport van Haskamp, de effectenstudie, lezen wij op side 13. Tijdens het locatiebezoek is vernomen dat er interesse was voor de koop van een locatie aan de Kerkterp in Eelsen. Met als doel er een aanlegplaats en een theehuis te realiseren, inspelend op de verwachte toename van waterrecreanten. Hoewel deze koop naar verluidt niet is doorgegaan, zouden dit soort ontwikkelingen als katalysator kunnen werken voor waterrecreatie in het gebied, doordat het gebruikers in het gebied uitnodigt. Tot slot, een gemeente is van Grutpad een uitvoerende organisatie. Als fractie ben wij het zien, bijvoorbeeld gasboring, het zien rond de Jan en de Feestje. Wij zijn kritisch op binnendiekse natuurcompensaties op goede landbouwgroen, als die vregen wordt. Maar in al deze zaken had de gemeente soms geen en soms beperkt invloed. Waar wij wel invloed op hebben, is op dit moment op dit raadsvoorstel. Het faciliteren van kansen voor ondernemers en koppelkansen creëren voor een tal van oorobjecten die soms van u vregen worden. En dat is wat wij door met vaststemmen op dit raadsvoorstel. En dit is wat u zo aangeeft een voorbeeld van een gemeente in zijn kracht. En nog voordat de meerderheid jong voorstemt, kunnen wij dus al lezen dat bij Eelsum de eerste kwelderpioniers, de kwelderwallen en de Peezes alweer onder het verkennen zijn om economische activiteiten te ontplooien. Waarom komt het hoe ik deze bijdrage begon? Waarom voor u dit een bijzonder raadsvoorstel is?
Wij eren je met uw longenskipjoen. Uw skiertnis, maar boven dat, zoals ik onjoeg, is het voor u een voorbeeld van de gemeente als organisatie op zijn sterkst. Dank u wel.